Met Let's Go Urban gaat de voorzorg momenteel naar 10 scholen, waar we gedurende een half jaar 12 lessen geven, gratis, om die jong gasten hun talenten te laten ontwikkelen. En op het einde van de rit, en dat zal tegen de paasvakantie zijn, dan gaan wij een echt dansevenement hebben. We beginnen gewoon de voeten een beetje open. Parallel noemen we dat. Ja? En we gaan door de knieën. Ha, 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 ha. We zijn altijd op zoek naar vernieuwingen, altijd op zoek naar nieuwe dingen die ons onderwijs beter kunnen maken en de kwaliteit en het aanbod kunnen verruimen. Dus dat is Let's Go Urban wel een kans. En de voorzorg en een Hart voor Limburg zijn wel hele betrouwbare partners om mee samen te werken. En dat was het gesprekje met CM, de voorzitter of de directrice van Let's Go Urban. En ook daar kwam naar boven dat Let's Go Urban veel meer is dan bewegen, maar ook verantwoordelijkheid, zelfzekerheid en al die dingen. En dat nam zeker de laatste twijfel weg en daarmee zijn we met hart en ziel ingestapt in dit nieuwe project voor onze school. Voor en ga. En voor en door de knieën. We hebben hier gedanst. Ja, heel leuk gedanst. Op muziek ook. En ik heb me heel hard geamuseerd. Ik ook. Als turnleerkracht ben je altijd in je eigen richting van ritmiek aan het werken, je eigen genre. En nu vind ik het fijn, want hip-hop is niet zo echt een ding wat ik dadelijk zou beginnen. En vind ik dan wel heel fijn dat de kinderen dit aangeboden krijgen. Ha, tik. Ha, tik. Ik had het met 1 danspasje moeilijk. Maar voor de rest vond ik het heel fijn en het ging goed, ja. Het was vooral richting hip-hop, verschillende basispassen van de hip-hop. En ook combinatie met de armen, vooral voor het 6e studiejaar waren er ook al wat armen bij. En dan zie je dat sommige kinderen heel coördinatief zijn en andere kinderen een beetje problemen daarmee hebben. Wel, wij geloven in talenten van jongeren. Wij geloven echt dat elke jongere talenten heeft waar hij iets mee kan doen, zich kan ontwikkelen. En vermits wij als mutualiteit geloven in gezondheid, vinden wij het belangrijk dat die jongeren vooral met hun gezondheid bezig zijn. En als dat dan op een plezante manier kan, ja, dan vinden we dat natuurlijk nog eens zo goed. En ik denk dat de jongeren dat ook heel amusant vinden om te doen.